De Frieske VVD herkent haar heel diep minder in de landelijke koers van haar partij. Lokale en provinciale politici hebben daarom een brief gestuurd aan het landelijk bestuur. Zij willen dat de partij uit zijn bubbel in Den Haag komt en weer harket naar haar achterban. De VVD die wil gewoon een partij wezen met maximale vrijheid voor onze inwoners. Ja, en het wordt al jaar dwangmatig bracht beleid. We kunnen even een paar voorbeelden opnemen. Daar ga ik van de morgen even een lijstje van maken. Warmtepompen, wat ze even over de schutting smieten willen. Elektrisch rijden, opkopen van boerderijen, verduurzamen van woningen, opeisen van gebouwen voor opvang van asielzoekers. Gemeenten dwingen om woonruimte beschikbaar te stellen voor statushouders. Ja, en nou nog eens een keer het stikstofprobleem erbij en hoe ze daarmee omgaan. Ja, daar kunnen we dus echt net in vinden. Veel crisis en bijzonder weinig oplossingen, schreeuwen de Frieske VVD'ers. Zij kennen haar kiezers maar dreig uitlezen waar een bepaalde keuzes maken worden. Zij zorgen dat heel diep meer leden haar lidmaatschap opzitten. Onder andere een lid, meneer van rond de 70. En die kwam toch met een brief van 7 kantjes. Die had hij 's morgens al gestuurd. En die besluit met dat hij na ruim 50 jaar zijn lidmaatschap op gaat zeggen. Ja, dat is gewoon triest. En toen hebben wij gezegd, wij kunnen ook niet gewoon nu maar toekijken. En alles via de media horen. En wij moeten wat doen. Bij de gemeenteraadsverkiezingen dit jaar verleerde de VVD haast oeral zitten. De Frieske fracties meid ze hadden en krutte zwargen over de provinciale en wetenschapsverkiezingen stakom hier. Als we dit beleid van uw landelijk zou tros hebben en er komen volgend jaar verkiezingen voor de provinciale staten, ja, dan wordt het echt een disaster om het cijfer te nemen. En daarmee ik voor de Eerste Kamer. Geen woorden, maar daden. Dat is de oproep die de fracties doen aan de landelijke partij. De Frieske politici willen mij het landelijk bestuur impeteren om haar duidelijk te maken dat ze haar kiezer uit het erg verliezen. We hadden het ook aan het stikstofkaartje wat ze even rondstuurd had, zonder enig perspectief. En eindelijk is mij weer wel blij wezen dat het kaartje verstuurd is, want daaruit blijkt dat de landelijke politiek totaal net in controle is met dit dossier. Kun je jou aast nog in de VVD blijven als het zo terugkeert, of denk je van nou, misschien keer ik dan ook wel mijn eigen kant op? Ik kan wel heel makkelijk zeggen, nou ik stap op. Ja, er zijn meerdere partijen in de raad die zeggen je bent wel welkom. Dus ik kan in principe vandaag een telefoontje doen en ik zit na het zomerreces bij een andere partij. Maar wil ik dat? Nou nee, dat wil ik eigenlijk helemaal niet. Ik wil eigenlijk dat de VVD weer de VVD wordt en dat ik me daar weer in kan vinden en weer voor de volle 100% voor die VVD ook kan inzetten.